De teleurstelling is groot bij Harkemasse Boys na aanrijd van de wedstrijd. En de frustratie misschien nog wel groter hoe de uitbundige wijze waarop Genemuiden de overwinning viert. Lang is het in deze wedstrijd 0-0, maar kwart na rest komt Genemuiden dan toch op een 1-0 vastsprong. De bal komt een beetje ongelukkig bij Martijn Jansen en die maakt het de 1-0. Maar Harkemasse Boys komt goed weer waarom. Romano Denneboom scoort na 54 minuten de liekmakker. En bij deze stand is er nog niet onder de hand. Harkemasse Boys mag net verliezen, maar ja, je begrijpt het al. De goal komt er dan toch nog. 4 in blessuretijd scoort Martijn Jansen zijn tweede goal en dus 2-1. Een flinke domper voor de Harkemasse Boys. Want komende sneun speelt Harkemasse Boys nou een beslissingsduel om in elk geval degradatie van te komen. In Hoogeveen zit SV ZW.